Dank je wel. Veldje. We woonden in een rij vol huizen. Achter het onze lag een veldje dat zich zo ver strekte dat ik geen sprietje meer kon zien. In de verte was er soms één schaap. Mijn moeder zei dat het schaap achter de horizon haar huisje had. Ik liep eens over het veld op de boom waar ik niet voorbij mocht lopen, maar een huisje zag ik niet. Toen begreep ik dat de horizon oneindig ver moest zijn. Ons veldje daarom ook, en dus was ik verbaasd toen een vriendin van wie ik zeker wist dat ze niet in onze tuin geboren was, over het gras aankwam lopen naar ons huis. Het was alsof ze nooit niet op weg naar mij geweest was. Misschien was dat wel de definitie van mijn vriendin. Ik was gek op definities. Eens had ik gelezen dat het oppervlak van de aarde voor 2/3 bestaat uit water. En op de zomerdag besloot ik dat de lucht een spiegel was. En omdat het schaap oneindig ver was om toch duidelijk te zien, moest het dier gigantisch zijn. Zoiets als dat het licht van één kaars nog van mijlenver te zien is als de weg maar zwart genoeg lijkt. Mijn vader wees me eens op wat hij schapenwolken noemde. Ze zweefden voor ons huis, alsof het beest op een dag besloten had de eeuwigheid te overbruggen en net zo lang weg te lopen van haar huisje tot ze daar weer aan zou komen. Maar ze kwam het onze tegen. Het grasveld was waarschijnlijk niet oneindig. Het schaap mocht ik niet houden. Stoplicht. Het stoplicht wacht. Ze lacht als ze op groen springt op, dwarrelt rondjes om haar eigen aswolk. Blikken van geveinsd medelijden, van mannen die ondertussen om naar haar benen kijken. Ze kan ze horen hijgen, maar ze loopt door, zwijgend. Ze houdt haar eigen hand vast. Het steekt als ze springt over het zwart van het zebrapad. Heeft het gevoel dat ze danst als ze alleen op wit loopt. Het is geen dwang, maar spel, ze eet alleen maar witbrood. Ze doet niet langzaam wat snel kan en vergeet de helft dan. De helft van de staan meer spelers op het veld. Je belt haar, maar ze zegt je dat je haar niet kan helpen. Die vegen van je hartslag, nee, niets te melden. Je telt de keren van nee, niets te vertellen. En je zegt elke nacht hetzelfde gebed op. Loze herhaling als een marionetpop. Was ik maar een stoplicht, dan kon ik haar gelukkig maken. Was ik maar een stoplicht, dan kon ik haar gelukkig maken. Was ik maar een stoplicht, dan sprong niet zij, maar ik. Ze zegt, het staat onomstotelijk vast. Het glas bleek niet onomstotelijk. Wacht, probeert hij nog, maar ze weert de knokkels af die ooit zijn handen waren. Ooit paste in de haren, maar dat op slag vergaten. Ze moet daar spullen achterlaten. Neemt alleen de benen, rest de zorg verlaten. Ze was een schoolverlater. Vader niet in beeld, moeder alleen na 12. 16 jaar, geef haar kansen aan. Jongen met een huis, een brommer en een baan. Nooit alleen verstaan, maar hoe kon zij vermoeden dat hij haar droom kapot zou slaan? Gewend dat mannen haar niet zagen met haar kleren aan. Zelfvertrouwen ontleend aan een push-up bra. Dus zij trok het boetekleed en nooit een hekel aan. Maar op een dag kwam hij niet thuis. De twijfel sloop geruisloos haar slaapkamer in. Later, foto's op Facebook. Ontegenzeggelijk. Zijn handen op de heupen van haar beste vriendin. Haar enige vertrouweling. Dus tegen wie moest ze iets zeggen nu? Niemand om tegen te praten, dus verzweeg ze het kind. En krap 2 maanden later kreeg ze het kind. Te laat voor haar leven en te vroeg voor het zijn. Ik durf niet te denken aan wat het eind van haar verhaal is. Nu zij beseft dat ze van niemand het verhaal is. De sporen zijn verdwenen. Mag ik niet denken, maar soms zou ik wensen dat ze niets dan een verhaal is.